Goedemiddag. Welkom bij Muziek. Mag ik uw bestelling alstublieft? Doe niet voor 20 euro frieten. Een ganse brak vol visite. Heur of niks laten weten. En nu zeker blijven eten. Ik rijd naar de frituur, ik ben niet te genieten. Wat maakt het zien, vraag een van die twee grieten. Dus ik rijd naar de frituur, ik ben niet te genieten. Wat maakt het zien, vraag een van die twee grieten. Wat maakt het zien, vraag een, wat maakt het zien, vraag een, wat maakt het zien. Niet voor 20 euro frieten. That's your thing. Goedemiddag. Welkom bij Muziek. Goedemiddag. Mag ik uw bestelling alstublieft? Ga ik naar de kloeten, want dat zeet de route. Limburgse kutmuziek. Godverdomme. Nog meer van 20 euro frieten. Wie zo komt gaat in dit brengen. Terwijl ik toes ben met een auto. Zien ze kijk die geen kringen. Ik rijd naar de frituur, ik ben niet te genieten. Wat maakt het zien, vraag een van die twee grieten. Dus ik rijd naar de frituur, ik ben niet te genieten. Wat maakt het zien, vraag een van die twee grieten. Doe mij voor 20 euro frieten. Friete! Fucking mayonaise! Friete! Mr. Friete! Friete! Echt niet normaal.